Hij sterft ook in armoede, want misdaad loont niet. Hij sterft in 1822, was failliet gegaan en wordt in een massagraf begraven op Père Lachaise. Schoon kerkhof, maar het was geen schoon begrafenis. Hij zal er nu ook niet van wakker gelegen hebben. De beste tijd moest nog komen na Waterloo voor de ondernemers, de Hollandse tijd, noem niet over zeven. Dat was het verloren koninkrijk, zeggen sommigen. Maar dat is er een beetje over ook. Hè? Willem I krijgt wel een standbeeld dit jaar, want hij heeft ook de universiteit gesticht. En dankzij hem hebben we dan het kleine kanaal naar Sas van Gent een groot zeekanaal van gemaakt. Hè? Dankzij Willem I. We zijn een paar keer samen geweest met Nederland. Hè? Toen we moesten scheiden was het meestal heel pijnlijk voor de zuidelijke helft. Maar nu was het wel een goede tijd. Er was in Gent een staatsgreep tegen het ontstaan van België. Wat ze hebben kunnen oplossen. Aan het droite zit je op die kanaal, hè? Schipgracht, dat is ook een kanaaltje geweest. Hè? Victor Hugo die schreef over Gent in zijn dagboek, het is een oeverloos eiland. Hè? Na zijn bezoek was het hier een beetje vuil. Un des raisons cause à votre vite, l'industrialisation, c'est le premier maire de Gand, un grand voleur, Lievenbouwens, comme Napoléon. Ils ont une même carrière aussi. Et Lievenbouwens, il a volé une machine en Angleterre pour filer le coton. Il est condamné à la peine de mort en Angleterre pour espionnage industriel. Comme ça, on avait de nouvelles machines et ça va un peu plus vite. On construisait encore des cheminées rectangulaires. Ce sont des monuments aujourd'hui, mais après c'est défendu, c'est trop dangereux pour des incendies. Les rondes sont plus efficaces. En dat is de grote winkel geweest van de arbeidersbeweging hier links. Je ziet alleen het dak daarvan. Ons huis, dat is nog altijd van de socialistische mutualiteiten. Maar dat was au Bon Marché, was de winkel van de socialisten. Ze hebben al die gebouwen ook gekocht dicht bij de Vrijdag. Dat is de belangrijkste plaats van het jaar. Ook in de middeleeuwen. Vandaar dat op het plein ook Jacob van Artevelde zijn standbeeld staat. Dit is een bloemmolen, dat witte gebouw van in de 16e eeuw. Als je zo binnen gaat daar, dan kun je nog zien waar het paard moest rondlopen de hele tijd hoor. Het was een rosmolen. Je had ook witte watermolens en dan een stoommachine rond 1805. En dan bouwden ze nog van die belachelijke vierkante schoorstenen. Nu zijn dat monumenten eigenlijk ook. Dat is een groot kanon hier ook links. De dulle griet, maar die kan niet zo goed schieten. Want ja, die is in Wallonië gemaakt. Dat zal ook al een probleem zijn, denk ik niet. Maar het is in de 15e eeuw gemaakt. 12 ton wel, hè. Gietijzer nog, hè. Met stenen projectielen, maar nooit gebruikt. Dus de Calvinisten hebben ook kanonnen naar Gent gebracht toen, hè. De stad versterkt, maar het was 100 jaar oud. Hè. Dus het zijn wel geprobeerd, maar er waren meer dooien achter het kanon dan le grand canon de Gand, Margot la Folle. Donc toujours une femme, je ne sais pas pourquoi, mais je connais la grosse perte aussi. Mais ça c'est un canon allemand. Ça on l'a jamais utilisé, donc un monument de paix. Et c'est le marché du vendredi là-bas, le marché au lin. Crazy Margaret is the nickname of the canon, and she's aiming at the Friday market, a very important place in Ghent. Then we had our first royal guest, the Black Prince, Edward III. We had to talk about the business, because the wool was not coming from England. The French had a blockade of the North Sea. So the leader of Ghent invites the English. Edward III was only 16 years old, but he was there with the whole of his courtyard, and he was made King of France by the leader of Ghent. Merci beaucoup, he said. He was entitled for the throne in France also. That's something we knew. But the war broke out that lasted for 130 years. That's why the English prefer to stay here. They're not fighting the whole war, of course. And in the beginning they were winning also, thanks to the very long bows. These French with the horses could do nothing against the arrows. But then it changed, and Edward was a bit older and he was looking for a wife also. And his archbishop, not me, literally says, don't go back to England. You have to stay in the Flanders, look around. Women have very nice chic, great mullets and big boobs. She will be pregnant all the time. That's what he said. But there was no #MeToo in those days, I think.
But he found a woman in the Walloon part of Belgium, another idiot, Philippe de Hainaut. But one of her sons, Jan van Gent, he's buried in London in the St. Paul's Cathedral. John of Gaunt, he was a Duke of Lancaster, one of the first. Le Paters Hall, le quartier à votre droite. Il y a un festival la semaine prochaine. Mais c'est le cœur culinaire maintenant. Paters Hall, littéralement traduit le trou du curé. Mais il y a le monastère là-bas, des Carmélites. Et ça c'est seulement pour des expositions. If you like beer, is no problem again. Een waterhuis, dat zal wel voor bier zijn. En dan heb je ook een Genever waar Druppelkot. Onlangs vroeger nog een Nederlander waar de Druppelkut was, maar ik zei het is Druppelkot. En er bestaan in de Gentse taal zelfs 10 synoniemen voor Genever. Dus we hebben altijd wel wat afgezopen, nog altijd denk ik. Maar in de 19e eeuw was het wel erg. Er was er 1 café per 34 inwoners. Dus this little boat has a name, Waterzooi is a soup. You can have it in many restaurants. It's a very old recipe. It is with also vegetables, potatoes, but with fish from the river. We have fish, but it's not for consumption. Today, waterzooi is chicken soup, or with seafish sometimes. Nu zit hier weer aan het vlees, is de voorkant, dat is de groentenmarkt. Maar daar staan allemaal kleine huisjes. En dat zijn penshuisjes. Pensen is eigenlijk minderwaardig vlees, slachtafval. Dus dat moest apart verkocht worden op straat. Het zijn er nog een paar, maar het zijn nu frietkoot en pitabar, dus ook niet veel veranderd eigenlijk. Wat het slachtafval betreft ook. Devant vous, l'ancien Hôtel de Koning, le musée de design des arts décoratifs. Oh, gas geven jongen. Zo'n plastic boot. This is the newest bridge. We have 126 bridges in Ghent. This one is made of microfiber. Daar staan zelfs voetstappen onderaan de brug. Dat moet u zeker eens proberen. Fantastische ervaring. Maar hier is het wel maar een meter diep. Dus dan zit u met uw kop in de modder. It's the only wooden facade in Ghent. Very nice one. 16th century construction. Pour remarquer la façade ici en bois. En corbellement les étages pour le drainage de l'eau entre autres et pour payer moins de taxes on construisait comme ça. Il y avait toujours des taxes à payer sur la surface, sur le sol. Et le pont est décapité, mais ça ne fait plus avant. La dernière fois avec une guillotine, ça va plus vite. Et le château des Comtes de Flandre. En plein centre, le château fort. Heureusement, c'est encore là parce que 19e, il y avait 2 usines même dans le château fort. Donc, avec l'expo universelle, on a pensé à reconstruire un peu romantisé évidemment. Mais c'est construit à la fin du XIIe siècle pour montrer aux Gantois son pouvoir, son statut. Philippe d'Alsace, il a construit le château fort. C'était une de leurs résidences. Hein. Quand ils sont à Gand, c'est toujours dans l'abbaye Saint-Pierre, pas ici. Et au 14e, ils ont vendu. Et après, c'était une cour de justice, très longtemps. Là-dedans, il y a un musée pour des sadomaso avec des instruments de torture, parce qu'on avait besoin d'une confession. So the castle of the counts that was built, first of all, wooden fortresses, the same spot. But in 1180, Philip of Alsace, who built it, the architect, was a crusader. That was their favorite hobby, long time from home then, and de vrouw aan de keus uit school. He went 2 times. The last time he died of the plague. En repatriëring deden we nog niet. He's buried in Israel, the one who built it in the city of Akko, northern Israel. But the first time he built more than one in the region. It is more to show the status, to show who is the boss. They were not really living here. Later they sell it, and then it was very long Supreme Court in the Flanders. They prefer a confession, so they had to torture inside. You have a museum with weird stuff. Sometimes there are workshops in Ghent for the CIA, the FBI, the Mossad, occasionally. Well, that's not true. That was the first line. In the 19th century there were 2 factories. Parts of it were destroyed. There were plans to get rid of it, but then they found the college to start renovations. We komen hier straks nog een keer, want hier is een stille zone van de buurtbewoners. Mogen hier niet in de microfoon praten.
Maar de brugjes zijn zeer laag, dus recht staan is op eigen risico. Be careful because we're entering a nuclear test site also. Niet aan de brug komen, want het tol vol met uitwerpselen van vleermuizen, dus je kunt daar rondlopen. En dan heb je het kinderrechtenplein, hè. Ook wel een mooie buurt hier. In de hoek zit ook die draak, daar links, de naam van de jeugdherberg. Hè. Er zijn heel veel draken in Gent, hoor. Die er alle dagen, meer en meer. Politieagent op mountainbike, is ook de drakenbrigade. Dit c'est un petit port au Moyen-Âge. Et plus tard, c'est jusque 18e en fait. Mais c'était un bassin d'évitage. C'était plus large. Maintenant, c'est la place des droits d'enfants. Aussi très important. À droite, monastère des Augustins. Et on a encore ici une dizaine. Et le plus jeune a 85 ans. En flamand, on dit Père Total. C'est aussi pour des jeunes. Les jeunes sont pas d'ici. Hein, de Côte d'Ivoire, Rwanda et Corée du Sud. Ils ont une très belle bibliothèque, bonne bière aussi. Hein. Et leur spécialité, c'est la confession, hein, si jamais. The monastery of the Augustines was founded end 13th century on swampy terrains. Huh? They always got the bad terrains, the mendicant ones. That hole in the quay wall is a little canal, comes out the other side. Inside you can see parts of the first foundation. They used wooden poles with skin around. It's like concrete now. And that's the symbol of the Augustines, eh? The heart with two arrows. They were good teachers, they gave free education. In the 18th century there were 600 Augustines. Now only 10 from here. Very old people, but it's education center for young guys. Young guys not from Europe anymore. If you taste their beer, they'll be happy. You have royalties of it, but it's brewed somewhere else. And if you're desperate, you can also go to the church. We have a relic of a holy woman, Saint Rita. That's the saint of the desperate case. We have many bones from holy people. Next I'm gonna make a soup of them, a holy soup. It also burns down, was 2 times larger. Het is nog 2 keer groter geweest. Het klooster van de oude stinkers zijn men, dat zijn gewoon de Augustijnen. Het zijn er een keer 4 op de brandstapel beland. Die werden beschuldigd van sodomie, stel je voor. In de tijd van het Calvinistisch bewind werd je nogal snel voor iets beschuldigd natuurlijk, dat ook wel. Maar 18e eeuw was het grootste, het rijkste klooster van Gent. Het is dan eventjes een soldatenhospitaal, dan pikken die Fransen alles mee natuurlijk. En dat hangt dan in het Louvre, je kunt daar ook gaan kijken, dat is niet zo weg. Maar de bibliotheek hebben ze kunnen redden, ook uit een brand, want het is een keer afgebrand. Daar hebben we katoenspinnerijen in gestaan. Is dat voor de eenden, mevrouw? Moet dat niet doen, hè? Mensen die brood geven aan de eenden, moesten ze ophangen aan de hoogste boom van Gent. Heel gevaarlijk voor die beestjes toch. The Bridge of the Imperial Pleasures, that was built for the year 2000. Emperor Charles V, Carlos I. He was born somewhere on the left-hand side. Next to the bridge you see his coat of arms. But he was a very important man. Had an empire where the sun never sets. We had to commemorate that wonderful fact in 2000. Then the bridge was built. Le pont des voluptés impériales. On l'a construit pour l'an 2000, pour l'anniversaire de Charles Quint. Eh bien, il est né dans le château Prinsenhof. C'est le nom du quartier, le jardin des princes. C'était un château avec plus de 300 chambres, mais complètement disparu. On l'a construit des ateliers, des usines, les deux côtés, jusqu'aux années 50. Maintenant, c'est un quartier résidentiel avec quelques Anglais aussi, des réfugiés. Since the Brexit, we have some English refugees here. They don't like this. But the first billboard was noise terrorism with 1 R. Terrorism. But they had to change in pollution.
after what happened in Brussels. The other side, they never complain. These are service flats. That's for people older than 90, so het is beter geïsoleerd. But it's full service. Every day a doctor is coming to see if you're still alive. So great service. Full service. The Pleasures of Charles V, the Bridge of the Pleasures, was also a womanizer. And the statues, some stories about the emperor. Il reste encore quelques vestiges du grand château Prinsenhof, à gauche la porte obscure. De enige overblijfsel van een Bourgondisch paleis, eigenlijk, dat is die poort. Het is niet veel, maar dat is echt een domein van een paar hectare. Een groot kasteel hoor, 360 kamers, hè. Daar staat een dierentuin bij. Albrecht Dürer, Duitse kunstenaar, hè, die was ook even gezegd. En die heeft daar tekeningen van gemaakt van de leeuwen, van de 3 leeuwen toen hij had. Later hebben we nog een keer een dierentuin gehad, hè, maar die is failliet gegaan in 1904. Toen hebben ze de olifanten opgevreten en de koning gehakt gedraaid. Het Rabot, dat is de enige stadspoort. Le seul porte fortifié. Tous les autres ont disparu 1860. Le mur, les barrières. C'est un monument de victoire. Ça c'est l'origine du mot Rabot. C'est une écluse. C'était un système au Moyen-Âge et on avait 3 niveaux à régler dans le centre-ville. Et les terrains ouest et nord-ouest de Gand sont très bas. On n'a jamais eu un mur ici parce qu'on pouvait inonder les terrains. Ça en fait toujours, hein. On peut demander les Allemands une fois la Première Guerre mondiale. Mais fin 15e, les Gantois ont gagné une petite guerre contre Maximilien d'Autriche. Il était très fâché parce que sa petite copine, Marie de Bourgogne, était emprisonnée ici, prise en otage. Oh, les Gantois ont profité de sa jeunesse. Elle avait 16 ans seulement. Et Maximilien d'Autriche, il attend à Bruges, hein, mais elle ne venait pas. Tout le monde voulait se marier avec elle, hein, mais il a un plan B, évidemment, il faut un plan B. Il voulait se marier avec Anne de Bretagne, mais elle avait 11 ans seulement. Donc il a choisi pour Marie de Bourgogne. Il a attaqué, elle était coincée, il a dû attendre encore 2 ans. Mais ils sont mariés quand même, hein. Ce sont les grands-parents de Charles Quint. Le mariage était à Gand. Mais Gand, ce n'était pas une ville très importante, au 15e, mais ils vivaient encore au Moyen-Âge. Ils ont réagi comme ça, ils ont commencé avec des nouvelles fortifications et sur le canal une écluse fortifiée. Comme ça on a gardé aussi. Dat is ook voor 101 andere dingen gebruikt, maar de naam Rabot is een sluis met schotten. Je had er een paar in het centrum ook voor de waterhuishouding. Maar je kon die gebieden overstromen. Hè. Het is dan altijd een natuurgebied. Hè. De Blaarmeersen, de Ossenmeersen en Bourgooien. Daar komen veel vogels overwinteren. Hè. Dat is heel laag. Meersen. Nu staat het wel droog, maar in de winter is dat altijd overstroomd. Maar je kon de natuur een handje helpen toen, hè, met het systeem van de sluis. En eind 15e eeuw wou iedereen wel trouwen met Maria van Bourgondië. Ook die arme Habsburger Maximiliaan van Oostenrijk was al zijn centen kwijt in de oorlog met de Hongarije. En die wilden zeker mee trouwen, maar Gent zou er niet zitten. Hè. Dus ze hielden dat meisje gegijzeld. Hè. En hij heeft dan aangevallen, maar hij heeft 2 jaar moeten wachten om te kunnen trouwen met zijn liefje. Ze trouwen in Gent, hè. In de Cour Saint-Georges, zeer oud hotel aan het Belfort. Hè. Trouwfeest van de eeuw. Dat is het begin van de moderne tijd, zeg maar. Maar Gent zat een beetje achterin. Antwerpen, Amsterdam waren toen nog de eerste keer belangrijk, maar ik zat nog niet door. En men bouwde nieuwe versterkers. Een versterkte sluis was dat. Dit was een fortified waterlock. In the Middle Ages the Gentians had a system with waterlocks, Rabbotten, waterlock. And that was because you had 3 water levels. But when the enemy came from west or northwest, where the terrains are very low, you had a problem because you could flood the terrains. Inundation is something we always did. That's why we never had a wall. The west side, we didn't need to. And we won a little war against Maximilian of Austria. The grandfather of Charles V wanted to marry Marie of Burgundy, but she was taken hostage here. Again, didn't want a wedding. And everybody wanted to marry her. It was the bride in Europe. But he couldn't attack, had to wait 2 more years, and then they married. The wedding of the century.
But some decades later, the Gentians lost it all. You see the black statue? They were punished by the Emperor Carlos I because they refused to pay the taxes. He was in Spain, so all s'en fout, but he came back himself. 15 people lost their head, and the most important people had to kneel down with only a cuerda, a noose around the neck, and had to ask for pity. Now they are, it means that they are rebellious, but now they are proud having that name, noose. It means that they are very stubborn. Er staat ook een stroppendrager, het beeld daar met een touw rond zijn nek. Onze bijnaam, dus omdat de wel koppig zijn ook. Het ging ook om het niet betalen van oorlogsbelasting toen. En Karel V zat in Spanje, maar zijn vrouw was net gestorven toen. En nam zijn paard en dwars door Frankrijk komt een agent. Hij liet een paar steden verwoesten in Frankrijk ook, op Toefne zeker. Alva wou de stad Gent laten platbranden, maar dat is niet gebeurd. Hij blijft 2 maanden in zijn kasteel zitten en schrijft de Carolijnse concessie, de toegeving van Karel. Het is eigenlijk een nieuwe grondwet voor Gent. Gent werd gedegradeerd tot provinciestad en zal het altijd blijven. Hij liet dan ook een paar kopstukken onthoofden. Ja, het moet maar geen kopstuk zijn, dan word je onthoofd. Maar dat standbeeld is een beetje raar, omdat hij met zijn linkerhand achter zijn rug staat en dat middelvingertje het omhoog gaat van kust mijn Klutenkeizer geworden. Dus dat betekent dat ze een beetje koppig zijn. Daar ziet u hem ook in horizontale positie onder een koe liggen. Staat ook niet in de Kama Sutra dat standje, maar het is wel gebeurd. Hij was toen nog maar 16 jaar, maar hij was rij koning van Spanje en no habla español, hij kon geen Spaans. Want hij is opgevoed in Mechelen bij zijn tante. Zijn vader is vergiftigd aan het Spaanse hof met een gifbeker, niet alleen de Russen doen dat. Die was van bij ons, Philips de Schone viel dood, 28 jaar. En zijn vrouw werd zot van verdriet. Juana la Loca, insane in the brain. Dus zij zat in een klooster, ergens te brain. En hij, koning van Spanje, zat op de Vlaamse meisjes ook wel, want we kennen haar naam, Jeanne van der Gijnst. Dat is een ferme stoot ook. En heeft dan zijn stootkracht is beproefd op haar gulden vliesje. En dan is Margaretha van Parma geboren. Zijn eerste dochter, een love child of gewoon een bastaardkind. Maar ze schopt het heel ver. Ze wordt regentes der Nederlanden. Je moet het maar doen. Un des statuts là, le bon de volupté impériale, il fait l'amour avec une flamande aussi. Lui, il avait 16 ans, il était roi d'Espagne. Et son cousin, son adversaire François Ier avait 15 ans. Et François Ier, à un certain moment, il a attaqué la ville de Tournai, sur l'Escaut, la frontière. Et lui, il a connu Jeanne van der Gijnst. Elle habitait un peu plus loin de la bataille, à Oudenaarde, aussi une ville fortifiée sur l'Escaut. Et 9 mois plus tard, Marguerite de Parme est née, sa première fille. Elle est devenue la duchesse des Pays-Bas. Il avait besoin, il a bien soigné les bâtards et les bâtards, the love children. Il s'est marié avec sa nièce, Isabelle de Portugal, lui donnait 10 enfants en 11 ans et après elle était morte aussi. Mais un fils vivant seulement, donc il avait besoin des autres. Heureusement pour lui, le pouvoir, ça érotise un peu parce qu'il est très moche aussi avec un menton d'ici jusqu'au cul. C'est un peu comme les anciens présidents en France, avec leurs concubines, leurs maîtresses. Sauf Macron, c'est une exception ça. C'est un joli garçon. Et aussi sa mère, sa femme et son bodyguard. Dan komen we terug uit Steen hier, moeten we even zwijgen voor de buren. En dan heb je ook een kanaaltje, dat is de Plotersgracht. Dat is een klein straatje in Paterzol ook. En ploters, dat zijn mensen die de huiden van de dieren moesten ontvetten en ontharen. Voor het naar de leerlooiers ging toen. De straat links achter de tram is de Geldmunt. Hier is ook munt geslagen in het Gravensteen. Voor veel dingen gebruikt. Werd u betrapt voor valse munterij, dat bestond dus ook al. Dat was dat doodstraf. U werd eerst wat gefolterd hier bij de Raad van Vlaanderen.
En de executie van een valse munt, dat geschiedde op het Veerleplein. En daar stond een ketel met kokend water. De valse munt werd in een jute zak genaaid en dan gekookt. En werd eerst in de zak genaaid, om praktische redenen dan nog, omdat je buik openbarst. Stel je voor. Het is gelijk een slechte kroket in je friteus, maar dan zeer slecht. Also the students of the university were in the castle in 1949. They had a reason. You had to pay much more for beer in Belgium. It was a good reason. More than 100 students had a party for 3 days. And they were throwing tomatoes to the police. They had white helmets, a nice spectacle. But after 3 days, the fire brigade with the long ladders, and they solved the problem. But somebody was filming that, and it was also world-shocking news, even overseas. The Washington Post, they wrote that the gun students are the toughest in the world, although they are not American, but we can live with that, it's no problem. The 17th of November, the students come back. You still remember it, and they have some free beers there. But the price was rising all the time. Dat is wel gebeurd dat de brandweer de studenten moest uit het Gravensteen gaan plukken, want die hadden 3 dagen bezet toen, omdat ze meer moesten betalen voor bier. De brandweer moet soms rare dingen doen in Gent hoor, want je hebt hier de vismarkt. De voorkant is een hele mooie poort met het beeld van Neptunus.